Ben met een beheining zoals autisme kunnen soms heftig reageren op een film. Ze beginnen te razen of muziekje te pakken wat ze op het scherm sjoggen. Om orenmeesken net al les te wezen, had ze nou haar eigen vaststelling. Het idee komt van de Heid van Rutger en had daarmee de naam Rutgers Biosavontuur. The Lion King is zijn favoriete film al vanaf het moment dat wij hem op DVD hebben, of op video hebben, zeg maar, zelfs toen al. Dus ja, dag in dag uit werd dat ding gedraaid en nog wel eens in de weekenden thuis is. Maar ja, de trigger was toen, vorig jaar werd hij in 3D opnieuw uitgebracht. Toen dacht ik, ja, nu moet ik toch echt eens een keer gewoon actie gaan ondernemen. En s'avonds een mailtje gestuurd naar de bios van, joh, dit en dat is er aan de hand. Ik wil heel graag een keer met mijn zoon naar de film. De directeur van de bioscoop vond het voort een goed idee. Ik vind het belangrijk dat Ben met een gedragsstoornis had Rutger het. Dat hij inderdaad een genieten kennen van groot beeld en dat hij naar een filmpje kennen zodat zij graag op hun manier beleven willen. Hij is de vlag! We vullen de kisten! Het glinsterende buit. En ik de band vind het machtig. Nou, dan zie je het in 3D, dan vind ik het leukste. Wat is er dan anders als je het in 3D ziet? Nou, dat is veel mooier dan 2D. Of een gewone tv is het saai. De bioscoop in Drachten is de tweede in Nederland die het vaststellings van Ben met een geestelijke beheining had. Elke sneur na een vakantie kunnen ze naar de film. En mogelijk krijgen ook oren bioscopen een Rutgers Biosavontuur. Ik heb het al lang met een programmatiebureau, ET-programmatie, en die heb ik besloten om het op te pakken en landelijk probeer om de laatste 30 bioscopen die erbij aansluiten binnen om dit initiatief om maat van dit initiatief. Mijn lieve Dodo. Is hij daar? Ja, daar is hij. Rutger zelfs kan het praten, maar dat hij geniet het is wis. Ja, ik heb voornamelijk alleen op Rutger gelet. Het was een 3D-film en hij had echt het idee van, wauw, ik heb iets meegemaakt van heel vrij. Ja, hij is genieten.